gebeuren zonder jou? Hè? Wat is gebeurd? Ik ben carnavals woensdag, de dag na de carnaval, op de training, ben ik gewoon lompweg gevallen. Ik vang mezelf op en ik heb mijn pees afgescheurd in de vinger. Dat meen je niet? Helaas wel, helaas wel. Dat wil dus zeggen einde seizoen van jou? Einde seizoen dit jaar, ja, helaas. Nou, je kom je met zoveel elan, begin je aan het seizoen. Je draait een fantastisch seizoen en dan dit op het einde. Ja, dat is zuur. Dat had ik, zo had ik het niet willen, zo had ik mijn comeback niet willen, willen invullen natuurlijk. En het ging goed. Het team draaide goed, ik persoonlijk draaide goed. En om zo het seizoen te eindigen is wel, met hele kloten. Ja, dat is nog netjes uitgedrukt, ja. Ja, ja dat, ja. Ja, je staat je versteld van natuurlijk. Dit is eigenlijk niets, een vinger. Hè? Een vinger. Ja, ik heb toch afgelopen woensdag geopereerd. En ik heb toch bijna een uur en drie kwartier op de bank gelegen onder volle narcose. Ze hebben me goed toegetakeld, de hele vinger is open geweest. En de revalidatie is waarschijnlijk tegen de 3 maanden. Ja, je zat naast me tijdens de wedstrijd op de perstribune. Je zegt van, ik kan het niet houden. Nee, je staat liever op het ijs. 100%, tuurlijk. Als je ijs commitment aan geeft en je hebt het hele seizoen doorlopen, dan wil je op het ijs staan en niet vanaf de zijkant toekijken. Als ik eerlijk ben, en misschien ben je ook zo eerlijk, van jullie laten wel erg veel kansen liggen de laatste weken. Behoorlijk veel. Vrijdag in Den Haag laat je veel kansen liggen. Had het al 4-5-0 in de eerste periode misschien moeten staan. Vandaag heb je ook kansen genoeg en dan is het... Ja, is het jammer als dat ze dan zo makkelijk dat we zo makkelijk zo om de oren krijgen. Ja. Hoe kan dat? Geen idee, geen verklaring voor. Geen idee. We moeten zo hard werken om een goal te maken. En het is gewoon zonde om ze zo tegen te krijgen. Ja, daar neem ik aan dat jullie daarop trainen, daar hebben jullie over spreken. Aanstaande woensdag halve finale voor de NK. Ja, dat wordt ook weer een toffe wedstrijd. Dat wordt ook weer een pittige tegen Heerenveen. Wederom Heerenveen in de halve finale. Heerenveen gelouterde ploeg, hè, veel ervaring. Wij hebben ondertussen ook een goed seizoen gedraaid tegen Heerenveen. Onderling resultaten is in het voordeel van ons volgens mij. Dus, daarvoor speel je ook thuis? Ja, en we spelen thuis. Dus ik kijk er wel positief naar uit. Ja, ja die Benelieke, die play-offs die gaan beginnen. Wie heb je liever als tegenstander? Ja, weet je tot het einde gaan, dan moet je zelf... In ieder geval, je hebt geen thuisvoordeel, hè? Nee, we hebben geen thuisvoordeel. Wij zijn klaar, maar volgens mij is volgend weekend dus nog een ronde. Dus hopelijk kan je handhaven op de plaats waar je nu staat. En met een beetje pech zak je nog een paar plaatsen. Wie eruit gaat komen uit de hoge hoed, dat is nog even afwachten. Maar het is toch allemaal aan elkaar gewaagd, hè? Dat wel. Dus je krijgt wel leuke series dit jaar met de play-offs, ja. Maar zonde is Akima Romulus er niet bij. Helaas niet.